Ik jet iedereen op school, hoe ken dit? En er zijn al mensen die proberen een handtekeningenactie en zo. Iedereen vond hem echt een geweldige leraar. Het conflict tussen de leraar en de squallen speelt al weken. Al die tijd gaan leerlingen geen les van hem aan en binnen ze net op de hichte stelt over de reden van het voortblijven van haar docent. De squallen had justerjoen een mail stuurt naar de ouders. Wat er nou correct speelt, bleef onduidelijk. Dat is nou eenmaal de situatie. Wanneer er iets onder de hamer is, om het dan maar zo te zeggen, dan mag je daar geen informatie over geven. En ik vind het ook niet correct om over individuen te praten. Dat doen wij niet. Dat zou je toch net mijn meest om. Zeker net zo'n man die hartstikke vol voor deze squallen had dienen. En dan wordt er alleen nog omdat er een meningsverschil hier met een van de leiding van deze squallen. En daarom had ze dit nou bij hem dienen. Gewoon leerlingen had juster nog even maar de docent sprutsen. Hij wie de juster en hij wie helemaal in traan en hij ziet hier voor op het plein en daar. Toen is de squalleiding naar hem tagong en die had zijn we willen nou dat jou het squalterrein uitgaan. Omdat er dus verbod had gekregen. Nou, u moet dat zien. Zo'n docent die veroorzaakt die trekt heel veel aandacht. En die aandacht veroorzaakte veel onrust, omdat wij op dat moment ons team ook nog niet hadden ingelicht. En de leerlingen die hebben we later in kunnen inlichten. En die onrust is gewoon niet in het belang van niemand, ook van de betreffende persoon zelf niet. En daarom hebben we hem gevraagd om toch even niet in de school te zijn. Op Twitter en internet verschijnen verskate berichten over het ontslag van de man, die al 20 jaar lesje houdt aan het Drachtster Lyceum. Dat hij een leerling had sloen, dat wil ik echt net lauwen. En dat had hij niks voor zijn. Hij zei zijn leraren die dat doen, die binnen gewoon echt slechte leraren. Wie krijgen niks te jen, wie krijgen net te jen wat er aan de hand is, terwijl iedereen weet dat er wat aan de hand is, maar er wordt geen uitles jong. En dan krijg je roddels. Collega-docenten van het Drachtster Lyceum hebben haar een werkjes te midden voor een part stillijn. Ze wienen verslaan. Heel veel leraren die wienen gewoon bijna net meer in staat om les te gaan. Die zijn je maar even in de kantine zitten, maar je even nog nadenken. Die leraren die snappen het al je net. De squalle is op zoek naar een orenbaan voor de docent.